Maar goed, hè, we moeten kijken wat er kan. Maar wij hebben dat zeker nodig. We zijn onderbezet. Dus als je aan de ene kant uitstroom hebt, hè, omdat mensen met pensioen gaan, of dat mensen misschien iets anders gaan doen, maar we hebben geen instroom, dan krijg je dus nog meer problemen in je bezetting. Dus ik hamer er wel op dat wij een nieuwe instroom moeten hebben. Bijvoorbeeld met klassen. Pero het is niet alleen wat ik wil, ik moet ook kijken wat mogelijk is, wat de financiën zijn. En, nou ja, ik kan niks anders doen dan het adresseren en zeggen, luister, om de veiligheid te kunnen handhaven, zijn dit vraagstukken. En als wij te weinig mensen hebben voor te veel vragen, dan pleeg je roofbouw op de collega's. En dat ga ik niet toestaan. Hè. Dus ik ben die mijn collega naam, dan mijn prioriteit. Ja. Dus dat is een van de belangrijkste zaken. Zeker. Gaat u daarover nakijken als voor 2000 klassen? 100%. Ik blijf me daarvoor inzetten. Pero, het is niet alleen van mij afhankelijk. Hè. Ik kan het moet ook kunnen. En we moeten er ook voor prioriteren. Zeker.